dat is goed, hè? Ja. Ja, dat is het. Ja, dat is het. Dat zal wel. En recht tegenhouden. Dat is het. Nu wel, hè? Je kunt zo nog vast nemen. Dat is graag. Nee. Ja, je ziet die tonen zo gaan, hè? Nu is het echt wel goed. Oh. Maar schiet terug, hoor, hè? Maar dat is niet zo. Wow! Eén is er als ze het weer vandaag. Niet met 7 man tegen ik het door. Nu, als dat bedoelsje op is, is het wel. Dat is toch wel getal, ja. Het is ja. Ja, maar dan Dat is moet het je allemaal. Dat moet je Ja, wel dat besloten moet worden. je Als je het Je denkt dood. Wie is die? Solid. Antonieke. Ja, de Max. Now you're the man. Fred van Pijs van Open Garage, jong. De Max. Wie is die? Oh, Leo. Je zit hier zo golven, hè? Ja, dat zal wel. Oh. Ja, geef niet. Hier, zee. Is gedaan, Pijs.